Rousseff dan. De president van Tunesië stuurt de premier en het parlement naar huis. Het is een extreem middel. Regeringspartij Ennahda noemt het een staatsgreep. Maar volgens de president is ingrijpen nodig. Het leger houdt de parlementsvoorzitter tegen voor het parlementsgebouw. En op de staatstelevisie neemt president Zayed het woord. Op straat in Tunis klinkt gejuich als de president zich laat zien. Deze mensen zijn helemaal klaar met het politiek leiderschap. Sinds de revolutie in 2011 werd Tunesië een democratie. Met een nieuwe grondwet, een premier en een parlement. Maar 10 jaar later gaat het niet goed met het land, vinden veel Tunesiërs. De politiek maakt een rommeltje van de economie. En de corona-aanpak is ronduit slecht, zeggen ze. Gisteren is de hele dag geprotesteerd. En nu grijpt president Zayed in. De maatregelen gelden de komende 30 dagen. En volgens correspondent Olaf Koens wacht Tunesië nu een spannende tijd. Ook al zijn op straat feestvierende mensen te zien. Toch zijn de zorgen groot, want het parlement buitenspel zetten en de premier aan de kant schuiven, dat doen natuurlijk alleen dictators. En Tunesië is natuurlijk juist het land waar ze van hun eigen dictator af zijn gekomen. 10 jaar geleden is die op een vreedzame manier afgezet. En nu moet maar blijken of ze daar niet een nieuwe voor in de plaats krijgen.